Ten opzichte van CCS, het afvangen en opslaan, is natuurlijk het hergebruiken uiteindelijk duurzamer. Wij hebben het plan om een synthetische kerosinefaciliteit te gaan bouwen in de haven van Amsterdam. 2 grondstoffen. Groene waterstof is CO2. Bij Avantium gebruiken wij CO2 als grondstof en wij zijn nu bezig met een groot Europees project, dat heet Ocean. En in dat project zetten wij CO2 om met behulp van elektriciteit in mierenzuur. En die mierenzuur is dan een chemische bouwsteen voor andere producten, zoals bio-afbreekbare plastics. What we do is we make protein for the animal feed industry by recycling CO2. All we need is carbon dioxide, hydrogen, a source of nitrogen and a few mineral salts. We make the protein in a simple way locally and provide something that has the same or better nutritional content, but a much smaller carbon footprint. CO2 is dus echt cruciaal voor de glastuinbouw, voor de energietransitie, om uiteindelijk klimaatneutraal te worden. CO2 komt nu uit aardgas. Als we dat willen vervangen, dan moet er dus een alternatief voor komen om alle producten die uit een WKK komen, dus elektriciteit, warmte en CO2, te kunnen vervangen. En CO2 is echt een randvoorwaarde om ook technieken als aardwarmte, biomassa, restwarmte, aquathermie toepasbaar te krijgen. Er moet een infrastructuur komen waar die CO2 doorheen gaat. Als er de behoefte is om die CO2 naar het ene of het andere punt te brengen, voor de ene of de andere toepassingen, gaan wij gewoon kijken of we dat in dat systeem kunnen inpassen. Ik denk dat als de CO2-prijs laag is of als het geld kost bijvoorbeeld om CO2 uit te stoten, dan zou dat al een hoop helpen, omdat je dan dus eigenlijk een grondstof hebt die misschien bijna negatief is in waarde. En in feite is dat niks anders dan gewoon netjes betalen voor wat je veroorzaakt. Eigenlijk zeg ik dat de overheid aan zet is.